echtgenoot is werkelijk buitengewoon. Als je mijn vrouw was, zou ik je geen moment uit het oog verliezen. Ik zou je zeker niet laten musiceren met een andere man. Wat gaan wij spelen samen? De man wikt, de vrouw beschikt. Ik dacht aan de Kreutzersonate van Beethoven. Als je het over intiem hebt, dan is dit naakt onder de lakens. Je had gelijk wat dat eerste deel betreft. Zal ik jou vertellen wat ik zou willen doen met jou? Wat gaan we spelen? Ik dacht aan de Kreutzersonate van Janáček. Wat? Is dat te moeilijk, denk je? Nee. Ik heb geoefend. Wat is er? Niks. Ja, nee. Prima. Janáček. Prima keuze. Ik geloof niet dat wij muziek echt begrijpen. Het effect dat het op ons heeft. Wat het met ons doet. Wat doet het dan? Ik bedoel de manier waarop het ons beroert. Ons in een andere staat brengt. Vertel mij eens, als een man zich aangetrokken voelt tot een vrouw die hij niet kan krijgen, dan is dat toch echt zijn probleem? Ik hoorde iets. Wat? Buiten. Is dat een taxi? Hier? In de straat? Kijk uit het raam. Goeie God, hij is het. Wat? Hij hoort pas veel later. Ik dacht dat hij weg was. Ja. Maar waarom is hij... Ja, dat weet ik veel. God, hij vermoord me. Zal ik me verstoppen? Nee, hij zit in de gang. Oh, God. Hij komt naar boven. Zeg maar, wat wil je dat ik... Nee.